Goedenavond, dit is het wekelijkse nieuws van TV Slingeland. Opnieuw heeft er een beroving in Winterswijk plaatsgevonden. En dit keer ging het om tasjesroof op zaterdagmiddag. Er zou een donkergrijze Duitse VW Golf bij betrokken zijn. En hoe de tasjesroof dit keer in zijn werk ging, is niet bekend geworden. Maar het zou wel gaan om een ouder slachtoffer en meerdere daders. En dat is alweer de vierde beroving binnen iets meer dan een week tijd in Winterswijk. Vrijdag namelijk maakte wijkagent Sarus melding van een beroving aan de Vredeseweg. En daarbij zou een witte auto met drie inzittenden zijn betrokken. Zondags daarvoor werd Winterswijk door een brutale roof opgeschrikt. En toen ging het om een 86-jarige vrouw die 's middags over de Kottesweg liep en in het Duits werd aangesproken. Een tweede vrouw deed een nep armband om bij de bejaarde vrouw en nam haar eigen gouden armband weg. En daarna renden ze weg. Vermoedelijk zaten er toen vier personen in de auto. En de vrijdag daarvoor werden twee 15-jarige straatrovers uit Winterswijk aangehouden. Nadat ze bij een bankgebouw aan de Balenkeststraat geld eisten van twee vrouwen die daar net geld hadden gestort. Afgelopen zaterdag was het de landelijke open dag van de zorg. Belangstellenden konden meekijken bij operaties, gezondheidstests doen, advies vragen aan medische professionals en zelf dingen doen zoals bloed prikken. Uiteraard is zo'n dag ook bedoeld om mensen te interesseren voor een baan of opleiding in de gezondheidszorg. Ook het streekziekenhuis Koningin Beatrix stelde het publiek in de gelegenheid een kijkje achter de schermen te nemen. Voor de ingang kon men al een ambulance bezichtigen. En bezoekers ontvingen een routebeschrijving door het ziekenhuis. In de centrale hal zorgde Gelre FM voor een gezellige sfeer en konden bezoekers genieten van een kopje koffie. Veel kraampjes waren daar opgesteld en overal kreeg men uitleg over de activiteiten. Het was een drukte van belang en volwassenen en kinderen keken hun ogen uit, zoals in de operatiekamers waar je zelfs uitgelegd kreeg hoe je hechtingen kunt aanbrengen. Op de vrouw-kindeenheid waren clowns druk bezig het publiek te vermaken en kregen kinderen te horen wat er gebeurt als je in een ziekenhuis moet worden opgenomen. En ook in het laboratorium keken de bezoekers hun ogen uit naar de diverse ingewikkelde apparaten die opgesteld stonden. En ook hier namen de specialisten alle tijd om uitleg te geven. In het dagbehandelingscentrum presenteerden veel verschillende afdelingen zich. Zoals de ICCC, de SCH, de wondzorg, de incontinentiezorg en de mama- en stoma-care. En wij spraken even met iemand van de wondzorg. Nou, wij staan hier met de wondzorg. Wat we hier doen is eigenlijk heel breed. Daar had ik eigenlijk een grotere tafel voor moeten hebben. Maar wat wij als wondzorg doen is eigenlijk alle wonden die er zijn. Dat kunnen darmwonden zijn, traumatische wonden zijn, abscessen zijn. Ja, het maakt eigenlijk niet uit. Een wond, als er een wond is, dan zijn wij degene die het juiste verbandmateriaal en de juiste behandeling daarvoor toewijzen. En wat je hier dan ook ziet is verschillend verbandmateriaal. Het is maar een heel klein assortiment wat hier ligt van wat we eigenlijk gebruiken, want ja, het is heel breed wat de wondzorg omvat. En naast de open dag van het SKB was er nog meer nieuws, want op maandag 10 maart werd Podi 22 geopend. En dat is een totaal nieuwe afdeling waar de specialismen dermatologie, flebologie en plastische chirurgie en cosmetiek zijn gevestigd. RTV Slingeland was bij de opening aanwezig. Een verslag hiervan kunt u zien na nieuws en sport. De galaavond voor de HAVO en VWO leerlingen van het Gerrit Komrij College wordt toch in Winterswijk gehouden. Het organiserende leerlingencomité zegt het feest in de Duitse plaats Vrede af.
De jaarlijkse galaavond voor de 132 eindexamenkandidaten HAVO en VWO wordt door de leerlingen zelf georganiseerd. En zij besloten het feest dat eind april wordt gehouden in vrede te vieren. Een aanleiding waren de verscherpte Nederlandse regels voor het alcoholgebruik. Het leerlingencomité was bang dat daardoor veel leerlingen meteen naar het buffet zouden vertrekken. Een eerder gehouden enquête toonde aan dat een meerderheid van de leerlingen wel naar Duitsland wilde. Maar dat is nu anders. De schoolleiding die was er niet blij mee, terwijl ook de docenten aangaven dat ze moeite hadden met een feest over de grens. En toen ontstond er media-aandacht. En donderdag is er een nieuwe enquête gehouden en een meerderheid van de leerlingen blijkt nu voor het traditionele galafeest in een horecagelegenheid aan de markt in Winterswijk. De spontane actie voor het behoud van de schaapskudde in Winterswijk, die rond de kerstdagen vorig jaar is ontstaan, na het bericht dat er van gemeentewegen bezuinigd zou worden op het inzet van de schaapskudde, heeft een bedrag van €2150 opgeleverd. De stichting Landschapskudde Oost-Achterhoek, die de herder met activiteiten en advies ondersteunt, heeft besloten dit bedrag bij de geboorte van de eerste lammetjes aan te bieden aan de herder Roelof Kuipers. De stichting hecht er waarde aan het geldbedrag te overhandigen, juist met de geboorte van de lammetjes, omdat met dit nieuwe leven symbolisch een nieuwe start van de landschapskudde Oost-Achterhoek wordt aangeduid. In de afgelopen tijd zijn er vele gesprekken en overleggen geweest met diverse partijen. En we zijn blij te kunnen meedelen dat de toekomst er weer rooskleurig uitziet voor de schaapskudde. Zo liet de stichting Landschapskudde Oost-Achterhoek weten. Maar, zegt ze, niettemin kwam deze spontane actie precies op tijd. Het voortbestaan van de kudde werd ernstig bedreigd door diverse besluiten. En door de giften en reacties hebt u allemaal laten weten dat u de schaapskudde een warm hart toedraagt en absoluut wilt behouden voor Winterswijk en omliggende plaatsen. Aldus de stichting Landschapskudde Oost-Achterhoek. In de bodem van een stuk grond in de nieuwbouwwijk De Rikker is asbest aangetroffen. Er wordt momenteel gewerkt aan een plan om de verontreiniging weg te halen. En tot het terrein is schoongemaakt kunnen de bewoners van twee nieuwe woningen hun achtertuin niet gebruiken. Het gaat om een laag asbest die op het erf van een landbouwmechanisatiebedrijf aan de Vredeseweg als verharding is gestort. Het asbest is in oktober 2013 gevonden bij het graven van een afwateringssloot. En een onderzoek heeft aangetoond dat het asbest tot ruim 1 meter diep zit. In totaal is zo'n 900 vierkante meter grond verontreinigd. Naast de asbest zijn er ook resten koper, zink, PAK en minerale olie gevonden. Geschat wordt dat er 540 kubieke meter grond moet worden afgevoerd. Volgens de door de gemeente ingeschakelde onderzoekers gaat het om een ernstige verontreiniging, maar is er geen sprake van onaanvaardbare humane risico's. De heg langs het spoor bij Steekhuis Vivaldi in de Winterswijkse buurtschap miste, moet weg. Aldus ProRail. Want de heg ontneemt volgens ProRail het wegverkeer en de treinmachinisten het zicht. Eigenaar Jan Wiggers van Steekhuis Vivaldi is niet blij dat de zeker 22 jaar oude haag weg moet. En wordt vervangen door een hek van 1,80 meter hoog. De tuin bij het restaurant wordt kleiner. En hij vindt het ook een verkeerd moment. Er zitten misschien wel 20 nesten in en die worden nu verstoord. Hij zegt, ik snoeide de heg altijd pas eind juli als de jongen waren uitgevlogen. Aldus Jan Wiggers van Vivaldi. 2 jaar geleden, toen had ik hier de NS op de stoep staan en die woonde toen de heg
halveren tot, of halveren, maar tot 80 centimeter hoogte snoeien. En daar waren we toen ook helemaal niet blij mee, omdat, ja goed, dat komt de veiligheid sowieso niet te goede. Het is hier toch een stukje ja, veiligheid voor onze tuin hier, het terras. En nou goed, maar daar ben ik met de NS redelijk goed uitgekomen. Die heg die kon blijven staan, ik snoeide hem mooi. En alleen de heg aan de weg, die hebben we dus een meter of 4, 5 teruggeplaatst. En dat het ja, dusdanig laag is, dat de machinist, de auto's, wie voor de overweg staan, goed kunnen zien. ProRail kwam in één keer na 2 jaar ja, hier op de stoep en die zegt van, die hecht die moet er helemaal uit. Dus nou ja, goed, wat schetst onze verbazing, die hecht moet er helemaal uit. Wij hebben met de NS de afspraak gemaakt dat die hecht kon blijven staan, want de grond is van de NS. Maar ProRail zegt nu, wij hebben het beheer en wij hebben dusdanige richtlijnen dat er nou een hek moet komen. 7 meter uit het hart van het spoor en dat houdt dus in dat ze de hele hecht weg moet. En toen, ja, wij kunnen daar wel tegenin gaan en we waren er ook absoluut niet blij mee. Maar ja, je vecht tegen zo'n groot lichaam. Hun hebben richtlijnen en daar hebben wij ons dan ook maar aan te houden. En, nou goed, 2 weken geleden, toen ja, werd de afspraak gemaakt dat dus 13, 14, 15 maart zouden de werkzaamheden beginnen hier. Deze kant van het spoor, andere kant van het spoor, hecht eruit en dan zou er een hek komen. Helemaal naar achteren toe. Goed, vooral deze week maandag. Ik heb dus zou ik op reageren op die mail, heb ik ook gedaan maandag. En gezegd van nou, goed, ga jullie gang maar. Er valt toch weinig aan te doen. Maar in die mail heb ik dus gezegd van, ja kijk, die heg nou, wij willen ook met onze tuin verder. Maar in die heg, vergeet niet, daar zitten wel een zeker 20 vogelnesten in. In ons eerste gesprek met ProRail heb ik al gezegd van doe het in februari. Want wij hebben hier in december hadden wij deze nieuwe serre klaar. En dus die tuin die is, ja, die moet helemaal weer nieuw aangelegd worden. En met speeltoestellen en noem maar op, graszaad ingezaaid. Maar ja, goed, ProRail die kwam dus bij de mededeling dat het dus half maart wordt. Zoals nu dus. En ja, dan denk ik dat eigenlijk al veel te laat. Want we wilden al nou, in zoverre die tuin al klaar hebben. Maar ja, je bent nou dusdanig ver dat ook die heg helemaal vol zit met vogelnest. Vanaf 15 maart mag er eigenlijk niet meer gesnoeid worden of iets weggehaald worden. En ja, we zitten dan morgen, dus aan 15 maart. En na aanleiding van die mail die ik gestuurd heb over die vogels, kwam er een andere dag een mail terug dat het uitgesteld is tot 25 maart. Dus dat is op zich ja, heel raar. Wat is er nou mooier dan hier bij die tuin met die heg ertussen? Want het is toch een stukje veiligheid ook. Je kan er wel een hek hebben, maar de heg is dusdanig hoog en 2 meter breed. En nou, dat heeft voor de mensen hier in de tuin is het alleen maar een, ja, heel veilig. Het college van burgemeester en wethouders van Winterswijk heeft de standaardvoorwaarden voor de verkoop van bouwgrond op het plan Morgenzon vastgesteld. En daarmee kan de verkoop van start gaan. Tot nu toe hebben zich 17 potentiële kopers gemeld voor bouwgrond op de locatie van het voormalige voetbalveld van WVC. Zaterdag 15 maart werd er voor hen een kavelkiesdag georganiseerd, waarbij de kavels uitgetekend werden en daarna was het mogelijk om opties op de gewenste kavel te nemen. Het college geeft een duurzaamheidskorting op de koopprijs van 150 tot 290 euro per vierkante meter. Als er voor 1 januari 2015 een vergunning wordt aangevraagd voor een woning met een lagere energieprestatiecoëfficiënt dan wettelijk verplicht is. En daarnaast wordt een prijsgarantie afgegeven. Kopers die voor 1 april 2015 tekenen, krijgen het prijsverschil, 80% van de prijs vrij op naam, terugbetaald als de grondprijzen binnen 3 jaar verlaagd worden. Het college legt daarbij geen bouwplichttermijn op, dus kopers kunnen zelf beslissen wanneer ze starten met de bouw. Maar wanneer eenmaal begonnen, dan moet de bouw wel binnen 2 jaar klaar zijn. Het bestemmingsplan Morgenzon wordt naar verwachting in de raadsvergadering van april vastgesteld. En wanneer het bestemmingsplan in werking treedt, kan de daadwerkelijke overdracht van de grond plaatsvinden. En de planning is om het terrein na de zomer bouwrijp te maken. De stichting Ga voor Mobiliteit trad op 15 maart
voor het eerst naar buiten met een open dag in en om het Gerrit Komrij College. En die dag was bedoeld voor jongeren van 8 tot 18 jaar. Het atrium van de school was helemaal gevuld met voorlichting over de 5 bedrijfstakken. In het praktijklokaal werden demonstraties gegeven, zoals schadeherstel, technieken en het uitlezen van storingen. Buiten op het plein stonden speciale voertuigen opgesteld. Het leger had een Leopard 2 bergingstank en een VC-90 panzervoertuig gestuurd. En er was een Amerikaanse Peterbilt truck. Maar ook Parijs-Dakar auto's en motoren. Leerlingen konden in de tank kruipen en kijken hoe zo'n ding werkt. U ziet een uitgebreide reportage van deze open dag na nieuws en sport. Tijdens het kerstspel van RTV Slingeland, vorig jaar met kerstmis, won Thomas Beckman onder andere een dinerbon van Steakhouse Vivaldi ten bedrage van €250, inclusief vervoer. En zaterdag 15 maart was het zover. Hij werd met zijn gasten met de bus van Vivaldi opgehaald voor het diner. Onze cameramannen die vergezelden hen in de bus en bij Vivaldi. Of ze mee mochten eten, dat is ons niet bekend. Na nieuws en sport ziet u een uitgebreide reportage. In 1989 begon hij zijn zuiverende werk. En in 2014 kan de pomp op het bedrijfsterrein aan de Verlengde Morsestraat worden uitgezet. Na 25 jaar is het met de tri- en pervervuilde bodem schoon. De filterinstallatie kan later dit voorjaar worden weggehaald. En de schoonmaakinstallatie staat achter het Winterswijkse bedrijf Bika. De verontreiniging is al die jaren gecontroleerd door de provincie Gelderland. Op het terrein was ooit textielfabriek Meijerink gevestigd. En aan het begin van de jaren 60 werden de fabrieksgebouwen gebruikt door de Winterswijkse vestiging van Philips voor de productie van verlichtingsarmaturen. Nadat Philips naar het bedrijventerrein verhuisde, werd op de vrijkomende grond een woonwijk gebouwd. Een bodemonderzoek in 1989 toonde een verontreiniging met chloorkoolwaterstoffen, zoals tri en per, in het grondwater aan. Voor de zuivering van het grondwater werd een installatie gebruikt die het water oppompt en zuivert. En daarmee zijn we aan het eind gekomen van dit wekelijkse nieuws van TV Slingeland. We gaan zo door naar de sport met Fried Jansen en ik wens u nog een hele fijne avond. Goedenavond, dit is de sportrubriek van RTV Slingeland. We beginnen met voetbal en wel de zaterdagafdeling. Klasse 4E, Willop tegen FC Winterswijk, 1-5. Willop staat stijf onderaan en het is dus geen wonder dat FC Winterswijk met ruime cijfers won. Maar volgens elftalleider Jan Onink hadden dubbele cijfers moeten zijn. De doelpunten voor Winterswijk werden gescoord door André Geurking 2 keer, Erik Nijman, Quinten Wiggers en Max Moester. Dan gaan we naar de zondag. En natuurlijk de kraker in 3C. FC Winterswijk tegen OBW, uitslag 4-0. De toppen tussen de nummers 1 en 2 is dus overtuigend door nummer 1 gewonnen. En ook nummer 3 Doetinchem, die liet punten liggen, zodat FC Winterswijk met nog 6 wedstrijden te spelen 9 punten voorsprong heeft op die beide concurrenten. En zo zachtjes aan mag je dus aan een kampioenschap gaan denken. De Winterswijkse doelpunten werden gemaakt door Timothy Garnaat 2 keer, Ruud Beijers en Mike Luierink. En onze cameraploeg was bij deze wedstrijd aanwezig en u kunt nu kijken naar een ruime samenvatting. De zittribune is goed bezet en de staantribune ook langs de, zeg maar de boarding, nou ook wel goed wat publiek, dus ik denk ja 500-600 man denk ik wel. Ruim 3 minuten gespeeld, ja nog niks gebeurd. Eén aanval gezien van FC Winterswijk over rechts van Usby Gens en een tegenaanval van OBW. De bal werd iets te hard gespeeld, de bal ging over de achterlijn heen, dus een eenvoudige uittrap voor Danny Vergeer. Nou, OBW probeert daar weer een aanval op te zetten, maar er zit Ruud Beijers goed tussen, maar die bal was veel te hard.
Ik kan Ruud Beijers heel makkelijk onderscheppen en speelde me terug naar Danny Vergeer. Danny Vergeer weer terug naar Ruud Beijers. Net buiten zijn strafschopgebied, nu dan naar Joost Mulder. Dat is trouwens een duo dat natuurlijk heel erg goed functioneert dit seizoen. Joost Mulder en Ruud Beijers, het centrale duo van FC Winterswijk. Nou, dan gaat de bal naar Usby Gensen, nog steeds op de helft van FC Winterswijk. Nu eindelijk over de middenlijn, Timothy Gernaat, gelijk natuurlijk met een mannetje in zijn rug. Hij probeert hem verder te geven naar Ralf van den Burger, maar er zit OBW goed tussen. Dus een ingooi voor OBW, een meter of vijf voor in de middenlijn, zo te zien. Inderdaad, een ingooi. Nou, Mike Luijering moet daar achter zijn man aan, want daar loopt eens voorlopig nu te laat. Nu, nou, Usby, goed dat Usby Gensen daar staat. Hij houdt goed zijn mannen af en speelt hem terug naar Danny Vergeer. De wind staat een beetje in de lengte over het veld. Dat betekent dat FC Winterswijk nu tegen de wind in speelt. Daar moet ik altijd voorzichtig mee zijn. Nou, OBW nu dan in de verdediging. Dan probeert Daan van Dijk de bal te pakken te krijgen. Maar via een speler, de nummer 7 van OBW, dat is even kijken. Martin Polman gaat de bal over de zijlijn heen. Ingooi voor Winterswijk, dacht ik. Maar de scheidsrechter, ja inderdaad, voor Winterswijk. Ik dacht dat de scheidsrechter plotseling de andere kant op wees. Maar er is een ingooi voor Justin de Zwarte. Die gaat naar Daniel de Winkel. Daniel de Winkel is ook al de bal weer kwijt. Nou ja, we hebben 5 minuten gespeeld. Een beetje rommelig nu. Bal vaak over de zijlijn. Nu weer over de zijlijn heen. Ingooi voor OBW. Op de helft van OBW. Je gooit hem weer rustig terug naar de keeper. Nu inmiddels naar diezelfde Martin Polman die weer terugspeelt. Ja, rommelig nu. Nummer 20, Dylan Brouwer van OBW heeft de bal. Hij speelde hem dus rustig terug naar de nummer 15. Jordi Rijkse, de linkse back van OBW. Nou ja, voorlopig zit er niet zoveel lijn in het spel. Een beetje rommelige wedstrijd. Tot nu toe geen kansen geweest. Maar er zal natuurlijk wel de nodige spanning op deze wedstrijd staan. Ja, en nou, Winterswijk maakt een goede indruk tot nu toe. Heeft het controle nu over het spel. De eerste 10 minuten was het rommelig. Ja, tot dat doelpunt dan van Timothy Gernaat. Ja, nu zie ik daar al iets meer lijn in het spel. OBW nu weer gevaarlijk uitvallen over links van de nummer 14. Die komt in het strafschopgebied. Oeh, jongen zeg. Mooie aanval van OBW over links met de nummer 14. Dimitri Vreje. Usby Gensen was hem helemaal kwijt. We zitten nu bijna tegen de rust aan. Ik vermoed wel dat de scheidsrechter een paar minuutjes bijtelt. Want dat zou terecht zijn. Want we hebben inderdaad al een paar blessurebehandelingen gehad. Het is zeker geen harde wedstrijd. Zeker niet. Maar ja goed, zoals het gebeurt in het duel kunnen natuurlijk spelers geblesseerd raken. Nu Justin de Zwarte die daar inkopt. De bal gaat spelen via een speler van OBW. Die kopt hem uit. Dus een ingooi weer voor Justin de Zwarte. Een van die vele goede jonge spelers van FC Winterswijk speelde met Timothy Granaten. De pier naar hem door te koppen naar Daan van Dijk mislukt. En dan OBW neemt het spel weer over via de nummer 7. Dat is Martin de Polman. Ik heb hem een paar keer genoemd al. Er zit Ruud Beijers goed tussen. Probeert daar Kabi Zabotic te bereiken. Maar Kabi Zabotic die wordt daar goed in de gaten houden. Dat hebben de mannen van OBW al lang gezien. Die Kabir Zabotic, dan moet je gewoon op zijn voeten gaan staan. Want als hij de bal heeft en dan hij kan, passeert zo makkelijk een man. Dan krijgt hij alweer de bal daar aangereikt. Nee, gaat van Ralf van den Burg. Ralf van den Burg nu naar het veld. Kabir Zabotic op de rand van het strafgebied. Probeert hij dan met Daan van Teek aan te spelen. Dat gaat net niet goed. De bal is, komt achter Daan van Dijk terecht. Maar die Kabir Zabotic, die verschrikkelijke veel techniek, heel handig aan de bal. Af en toe overdrijft hij het ook wel eens. Dan probeert hij 2 of 3 man te omspelen, terwijl hij lang de bal kan afgeven. Maar goed, dat is dan de jeugd. Want er is nog een Kabir Zabotic, dan is nog een A-speler die gewoon ook in de jeugd kan meedoen. Maar hij is een wedstrijd of 4-5 geleden is hij door Erik van Zutphen definitief overgehaald naar
Winterswijk 1. En elke week is die ook boort hij tot de uitblinkers. Elke week scoort hij. Hij scoort ook regelmatig hoor. Want ook tegen Gendringen scoorde hij een doelpunt. En die twee andere doelpunten waren van Timothy Grenaat trouwens. Nu dan een hoekschop van de OBW, Timothy Grenaat. Die kon net de bal niet stoppen voor de achterlijn. Dus een hoekschop door Martin Polman. En ik neem aan dat de scheidsrechter dat elk moment gaat afluiten. Want we zitten al een minuutje in blessuretijd nu. Nou, hoekschop nu voor OBW. Martin Polman gaat hem zo voorgeven. En denk ik, nou, een slechte hoekschop. Die wordt onderschept door Joost Mulder. Nu dan weer een ingooi voor OBW. Een beetje ter hoogte van het strafschopgebied naar die nummer 19, Sander Tinneveld. Die probeert daar Joost Mulder te spelen, maar dat lukt niet. De bal weer over de zijlijn heen nu. Nou, OBW moet haast gaan maken. Willen ze nog voor de rust nog wat kunnen doen, gaat de bal weer helemaal terug. Ja, dat schiet ook niet op. Natuurlijk, de nummer 6 is dat. Maxim Wolters, die daar Martin Polman weer aan het werk zet. Bal weer over de zijlijn heen. Ja, Winterswijk probeert natuurlijk. Natuurlijk de rust te halen met deze 1-0 stand. En dat zou mooi zijn. Nou, verdiend. Ja, die zou het verdienen. Ja, en daar fluit inderdaad de scheidsrechter voor deze wedstrijd. Ja, ik was net aan het vertellen, is het verdiend of niet? Ik zie toch wel twee gelijkwaardige ploegen aan het werk hier. Maar ja, Winterswijk heeft dan wel gescoord. Maar de tweede helft kan er nog van alles gebeuren. Ik zie OBW nog wel terugkomen in deze wedstrijd. OBW blijft een hele gevaarlijke ploeg. Ik heb even snel rondgekeken. Volgens mij spelen dezelfde elf van Winterswijk. Die zijn aan de tweede helft begonnen. Trouwens, ik weet niet of je het al gezegd had, Wim, heb ik niet kunnen horen. De ruststand bij de wedstrijd Doetinchem tegen Gendringen. Dat is 0 tegen 1. Dus Doetinchem, ja, ik heb het al in mijn voorbeschouwing gezegd. Doetinchem staat 1 punt achter OBW. Dus stel dat Winterswijk hier zou winnen van OBW en Doetinchem verliest. Ja, dan kan langzamerhand de vlag wel uit hier. Want dan is natuurlijk wel de zaak beslist. Maar laten we niet de zaken vooruit lopen. Er moet nog een hele tweede helft gespeeld worden. Trouwens, het spel ligt nu stil. Blessurebehandeling. We gaan zo weer verder inderdaad. Dus de speler van OBW geeft de bal terug aan Justin de Zwart. Justin de Zwart nu naar Daniel Twinkel. Daniel Twinkel speelt zijn man voorbij. Daan van Dijk nu over de midlijn heen. Daan van Dijk terug naar Timothy Grenaat. Timothy Grenaat probeert daar Daniel Twinkel te bereiken. Dat lukt niet. Maar Timothy Grenaat blijft in balbezit. Nu naar Daan van Dijk. Daan van Dijk, ja, dat is een slechte paas. Je geeft me zo de bal aan een speler van de OBW. Maar Timothy Grenaat heeft toch beleefd hier. Goedemiddag. Hij hoort de bal. Nu dan Mike Leuering. Mike Leuering nu naar Daan van Dijk. Daan van Dijk nu in het strafgebied. Daan van Dijk. Oeh, jongen, dat is Hens. Hens, ja. Een strafschop door Ruud Beijers. De scheidsrechter fluit nu. Ruud Beijers maakt zich gereed voor zijn aanloop. Er komt dat schot. Ja, doelpunt! Doelpunt! Schitterende strafschop van Ruud Beijers. Keeper op het verkeerde been gezet. Nou, het is hier een groot feest natuurlijk bij FC Winterswijk. Ruud Beijers brengt hier de stand op 2 tegen 0 tegen OBW. Nou, mooie zaak. In de zevende minuut van de tweede helft, dus 52 minuten gespeeld. 2 tegen 0. En inmiddels is de trainer trouwens van OBW is ook al weggestuurd. Dat was na de 2 tegen 0. Wat heeft de camera in de gaten?
Nederland! Het is 3-0 voor Winterswijk. Nadat een minuut geleden Daan van Dijk al een enorme kans kreeg. Hij kreeg de bal aangespeeld in het strafschopgebied. Hij knalde op doel. De bal zuisde langs de paal. En een halve minuut later een schot van eigenlijk een kopbal van Mike Luijerink. Hij torende hoog boven de verdedigers van OBW uit. En het was een houdbare bal. De keeper zat er ook aan. Maar het was niet voldoende. De bal kwam tegen het net aan. 3-0 is het. Nu weer een aanval van Winterswijk. Er komt Timothy Genaat. Jongen zeg. Het had al de 4-0 kunnen zijn. Timothy Genaat kwam eraan. De bal, hij draaide zich om en schoot op doel. En net op het laatste moment kwam er nog een speler van OBW aan. Het had al 4-0 kunnen zijn. En inmiddels weer een overtreding gemaakt door, was het Mike Luijerink. Mike Luijerink die zijn tegenstander van achteren onderuit haalde. En, een hele terechte vrije trap natuurlijk voor OBW. Hij speelt terug op de nummer 3. Dat is natuurlijk Roel Tinneveld, de aanvoerder van OBW, die de aanval weer opzet. Maar het is hier 3-0. Voor Winterswijk. We hebben ruim 58 minuten gespeeld. Ik denk dat de wedstrijd hier gespeeld is. Ja, doelpunt! Ik heb een doelpunt! Het is hier een geweldig kabaal. Nou, en aan de reacties kunt u wellicht al horen. Winterswijk heeft alweer gescoord. 4-0. Een schitterende vrije trap van Kabir Zabutic. Die bal kwam precies op het hoofd van, eens even kijken, voor mij was het Timothy Gernaat. Hij komt de eerste op het doel. De keeper wist hem nog tegen te houden, maar die bal zeg maar, die kwam nog hoog voor de voeten van Timothy Gernaat. Maar Winterswijk is echt op dit moment heer en meester op het veld. Ze hebben de controle nu. Ik zie trouwens dat Yassin Ogedigi, die gaat zich warm lopen. Die gaat erin komen, denk ik. Ik had trouwens die Kabir Zabotit, die staat er nog steeds in. En verbaast me wel trouwens hoor. Dat hij niet vervangen is. Hij lijkt me nog steeds niet helemaal fit. Maar in ieder geval, hij staat er nog in. Daar kopt Joost Mulder kopt daar de bal weg richting Kabir Zabotic. De bal gaat door de zijlijn heen. Terwijl Yassin Ogedigi en trouwens ook Germain Patirouhou, die twee gaan zich warm maken. Die zullen erin komen. De rust is een beetje teruggekeerd hier. 4-0. Inmiddels twee wissels. Kabir Zabotic is eruit gegaan. Ik had het al gezegd, die was verre van fit. En Daan van Dijk is eruit voor Germain Patirouhou en Yassin Ogedigi. Yassin Ogedigi, natuurlijk de spelmaker van Winterswijk, heeft nu de bal in de middencirkel. Yassin Ogedigi, een schitterende paas nu op Ralf van den Burg. Ralf van den Burg, nu bij de zijlijn, trekt hem nu voor. Inderdaad, er staat Timothy Genaat. Goal! Jongen zeg! De keeper was helemaal al geslagen. Hij lag op de grond en Timothy Genaat schoot op doel. Maar er stond nog een speler van de OBW die de bal van de lijn haalt. Jongen zeg! Dat had al 5-0 kunnen zijn hier. Maar nogmaals, ja, het is een beetje te veel van het goede. OBW lijkt nu helemaal in te storten. Ja, afgelopen. Ik denk dat wij zo sterk waren achterin de nul gehouden, wat belangrijk is. Ja, en dan vallen we precies op het goede moment, dan krijgen we een penalty mee. En dan wordt 2-0 en wordt heel snel 3 en 4-0. Ja, en dan is de wedstrijd gespeeld. En dan zie je bij de tegenstander ook de kopjes hangen. En,
Ja, dan voetbal je zo van hartstikke lekker. Ja, in de eerste helft gingen er wat behoorlijk gelijk op, maar in de tweede helft stonden ze helemaal in. Ja, ik denk dat de eerste helft, ze begonnen, tenminste wat hun doel was, om de linksbuiten van hun op snelheid te krijgen en dan bij ons door de verdediging heen te snijden. Ja, hij komt er 2-3 keer, probeert hij doorheen te komen en wordt hij goed onderschept. En ik denk dat je daarmee hun gevaarlijke punten echt eruit hebt gehaald. Hebben we goed gedaan. Ja, het verschil is nu 9 punten. Doetinchem staat op 1-1. Dacht ik tegen Gendringen, er kan niks meer misgaan, hè? Nee, ja, nou goed, wat is... Ruud, wel even gefeliciteerd. Ja, dankjewel. Ja, het is hartstikke mooi. We gaan nu weer naar volgende week. We kijken nog steeds van week naar week. Het gaat gewoon hartstikke goed nu. Het zal zonde zijn als je dit weggeeft, maar ik denk dat we vandaag een goede slag hebben geslagen. Ja, dat dacht ik ook. Ruud, gefeliciteerd nogmaals. Bedankt voor je commentaar. Ja, dankjewel. Graag gedaan. Dan gaan we nu door met wat lagere klassen. 4C. VVG 25 tegen MEC 1-6. Een lekkere grotere overwinning van MEC, dankzij een collectieve snipperdag van de thuisclub, aldus de Gaanderense oefenmeester. Bij de rust was de stand al 0-5. Voor MEC vonden het net Nico Deuk, Peter de Roos 2 keer, Robert Woerders, Emiel Dibbets en Dennis Maas. MEC blijft door deze zegen een stevige middenmotor. Zelfde klasse, Ulster Boys tegen FC Trias, 2-2. Een goede prestatie van de Winterswijkers tegen de subtopper uit Ulft. De gelijkmaker van FC Trias viel 5 minuten voor tijd en werd gescoord door Menno Stemerink. Het andere Trias doelpunt kwam van de voet van Cornelis Hoogman. En ook FC Trias staat veilig onder in de middenmoot. Klasse 5C, Vossenveld tegen Bredevoort 1-0. Dankzij een doelpunt van Henry Elverdink in de extra tijd wist Vossenveld deze wedstrijd in zijn voordeel te beslissen. De club hangt tegen de subtop aan en ze spelen ook nog onder de derde periodetitel. Meadow KSH 1-1. Weer een puntje voor de bijna staartploeg Meadow. En dat dankzij een benutte pingel van Sander Tegeloven. Gaan we door met volleybal. De vrouwen van Wivok speelden vrijdag 14 maart uit tegen het lageklasseerde Tornado Harrison 2 en ze wonnen met 4-0. Ook nog een handbalbericht. De vrouwen van HCW speelden uit tegen Huizen en wonnen met 13-8. De heren daarentegen kregen met 34-16 ongenadig klop van Heten. Hockey. Bij de mannen. Dieren tegen Avanti 5-1. Een onnodig grote nederlaag, maar er lukte blijkbaar helemaal niks in deze wedstrijd bij de Winterswijkers. En hierdoor zijn ze wel de koppositie kwijtgeraakt. De vrouwen. Zondag was RTV Slingeland aanwezig bij de wedstrijd Avanti tegen GZG Hardenberg. Onze cameraman Nico Timmer trotseerde de koude namiddag, maar werd verwend met warme koffie en bitterballen terwijl hij beelden van deze wedstrijd maakte. Avanti kwam op een 0-1 achterstand, maar wist toch orde op zaken te stellen. Het liep redelijk snel uit naar 4-1, maar moest tegen het einde toch nog een tweede tegentreffer incasseren. De eindstand was dan ook 4-2 en coach Henk Kraaienbrink kon tevreden zijn met 3 treffers van Anne Stokkers en eentje van Yvette Stammers-Korskamp. En door dit resultaat voert Avanti nu met 11 uit 7 de middenmoot aan. Een uitgebreid verslag van deze wedstrijd kunt u nu gaan bekijken, waarna we ook meteen het einde is van deze sportrubriek. En ik wens u dan ook verder nog een hele prettige avond. Oh, shit. Ja. Oh, feest. Ook feest.
Je moet het een beetje, want we gokken 150, 200 man willen we. Maar goed, dat is dan mijn tip. Ja, wat we hebben ook te doen. Hij zit knap voor de tv. Nee, dat is het niet. Dat is het niet. Kom op, kom!
Laten we er proberen breed te spelen en laten we de ruimtes krijgen. Voor de rest, ja, er wordt wel hard gevochten, maar het resultaat is nodig op eigen terrein. En we hadden eigenlijk... Echt allemaal op de man gestaan, maar ze rennen weg, weet je wel. Gewoon erbij. Ik heb ook een paar keer gezien dat jullie dan half gaan. Jullie moeten dan wel de voet even aan van jullie mannetje weglopen. Want ik heb gezien, wat ik nog wel eens zie, is dat dat nog niet vaak gebeurt. Bij het uitstaan. Ja, want jullie staan te veel achter mensen, maar sowieso ga gewoon altijd bij je man weg als je dan eens een keer die bal wilt. Maar, komt af mee aan. We doen het allemaal net in de blauwe fase. Ik ben helemaal in de voorstopper. Ja, ik weet het niet. Ja, ik weet het ook niet. Loop weg bij die bal! Ga door, ga door! Thank you.
Natuurlijk, allemaal even langs de camera. Voor de groep. Ja, super. Maar wij zijn de regio. Toekomstige vogels. Toekomstige vogels.